Dit is Daily Minutes PS, een bijdrage over populaire wetenschap in de ruimste betekenis. Vandaag een bijdrage in de categorie spionage. Waar het over spionage gaat, heb ik het liefst over de enorm clevere technische snufjes. Met de huidige technologie is dat anders, maar met de technologie op het moment dat dit gebeurde, was dit een uiterst uitgekiend en slim apparaat. Het apparaat dat ook wordt aangeduid met The Thing of The Great Sealbug was uitgevonden door Leon Theremin. Theremin was een van de grondleggers, of misschien wel de grondlegger, van de muzieksynthesizer. Hij week later naar de VS uit, waar hij de basis legde voor het instrument dat later door Moog, de Amerikanen zeggen Moog, werd uitgewerkt tot de Moog-synthesizer, waarmee bands als Emerson, Lake & Palmer, Kraftwerk en velen na hen hun karakteristieke sound maakten. Het spionageapparaat was van een verbluffende eenvoud. Het zat in een bewerkt houten object dat het grootzegel van de Verenigde Staten voorstelde. Prachtig gemaakt door de organisatie van jonge pioniers van de Sovjet-Unie en overhandigd aan de Amerikaanse ambassadeur van Moskou. Die kreeg de pakketten in 1945, een paar weken voor het einde van de Tweede Wereldoorlog. En het kreeg vervolgens een prominente plek in een van de vergaderzalen van de ambassade. Het slimme van de elektronica was dat er geen actieve elementen in zaten. Het apparaat bestond uit een cavity en een antenne en daarnaast een membraan dat de cavity moduleerde. Een dergelijke opzet is bekend als een resonant cavity microphone. Door een sterk signaal op 800 MHz in de richting van de plek van het apparaat uit te zenden, kon het audio uit de op het signaal gemoduleerde zijbanden worden gedetecteerd. Zodoende kon alles wat in de ruimte besproken werd, worden afgeluisterd. Op momenten dat er niet werd afgeluisterd, was het niet mogelijk om het apparaat te detecteren. Het apparaat werd na 6 jaar in 1951 per ongeluk ontdekt door een operator van een van de zendontvangers in de Britse ambassade die in de buurt van die van de Verenigde Staten lag. Deze man hoorde bij het langste frequenties draaien de Amerikaanse gesprekken. Een Amerikaanse medewerker was vervolgens dicht bij het grootzegel in de buurt in staat om de gesprekken zelf met een simpele diodedetector en een koptelefoon op te vangen. De hele kwestie had nog een vervolg. De Amerikanen hadden met het grootzegel het apparaat zelf in handen en besloten om het zelf ook te gebruiken. Samen met de Nederlandse BVD startte de CIA bij het Nederlandse radarlaboratorium het NRP dat destijds in Noordwijk zat een verbeterde versie te maken die tussen 1955 en 1962 in telkens verbeterde versies werd ingezet. Met versie 3 van het apparaat werd bijvoorbeeld tussen 1958 en 1959 door de BVD samen met de CIA de Sovjetambassade in Den Haag afgeluisterd. Informatie over het grootzegel is onder andere te vinden op de Engelstalige Wikipedia en op de site www.cryptomuseum.com. Crypto schrijft met een C. www.cryptomuseum.com. Op beide sites moet je dan zoeken op The Thing. THETHING. Bij het Cryptomuseum zie je dan ook een gedetailleerde tekening van een opengewerkte versie van de Resonant Cavity Microphone die gebruikt werd. Als je op de site van het Cryptomuseum zoekt op de naam EasyChair, zonder spatie ertussen, krijg je ook info over de versie die door de BVD samen met de CIA van het apparaat werd gemaakt. Ja, tenslotte, ik hou er zelf niet van om veel over de uitzending zelf te vertellen. Bij een eerdere podcast variant van de Daily Minutes deed ik dat af en toe wat te veel, maar soms ontkom je daar niet aan. Op enkele dagen was er geen Daily Minutes door verschillende oorzaken. 1 keer griep, 1 keer het bestand verkeerd afgeleverd, ik heb een keer verslapen enzovoort. Maar het klopt dus dat de nummering af en toe niet met de dagen klopt. Daily Minutes PS is copyright Peter John Productions. Titelmuziek is van Blasco, Creative Commons 2.0. Daily Minutes PS is te vinden op internet, maar is ook elke avond rond 7 uur te beluisteren op de middengolfzender Radio Theepot, die uitzendt vanuit Gasselt en Nijveen op 918 kHz. Ik heb laatst een dipmeter gekocht. Wat is dat, een dipmeter? Dat weet ik ook niet, maar er zei iemand op de repeater dat die apparaten heel erg handig waren en dat je er vroeger zelfs niet zonder kon. Een dipmeter? Wat zou dat kunnen zijn? Ja, als het nou een dipsausmeter geweest zou zijn, dan had ik het wel geweten. Het gaat er natuurlijk niet alleen om wat die meter is, maar ook wat je ermee kunt doen. Ik weet wel wat een meter is, maar wat is nou een dip? Ik bedoel, elektronisch gesproken dan. Ik weet het trouwens al. Het is om te testen of je dipswitchers goed staan.